Aaron, goedemiddag jongen. Ja, 2-0. Dus, het zat er niet in voor jullie vandaag. 3-0, sorry. Ja, gelijk. 3-0. Nee, het zat er niet in vandaag voor ons. De eerste helft begonnen we ook niet heel, heel lekker. Ja, we speelden wel rond achterin, maar we kwamen er niet goed doorheen. En zij maken, Spoilers maken gewoon goed 1-0. Goede actie. Ja, en bij ons in de tweede helft proberen we dan nog volop in de strijd met lange ballen. Dan maar hopen dat het goed valt. Maar dat mocht niet baten. Ik heb het voor de wedstrijd aan Mark ook gevraagd, je trainer. Jullie zitten een beetje in een dip. Het zat allemaal mee de eerste helft van de competitie. En het lijkt wel of nu of de ballen tegen de paal echt tegen de paal gaan en er niet binnenvallen. Nee, klopt. Ja. Het is net alsof de magie een beetje weg is van ons. Hè. Dat we een beetje... het heeft veel energie gevergd, ook het hele seizoen. Het lijkt wel dat of het een beetje op is. We willen heel graag. Hè. Iedereen doet volle inzet. Alleen ja, het zit net even niet mee en dat... Ja, ik heb heel veel punten verloren. Was het een terechte overwinning voor Sportlust? Eerlijk antwoord. We maken de kans af in ieder geval. Hè, en wij, ik denk wel dat Sportlust op zich terecht heeft gewonnen. Kijk, zolang die penalty was natuurlijk wel een goede cruciaal boost. Moment. Ja, een cruciaal moment. De tweede goal die was belangrijk. Precies, en daarna was het op bij ons. Kijk, misschien hadden we daarna nog een gelijkspelletje. Als die penalty niet was gegeven, hadden we misschien nog een 1-1 eruit kunnen halen. Maar... Ja, het is zoals het is. Ga niet met de bus meer terug, blijf gezellig hier. Ja, dan komt het helemaal goed. Ja, ik blijf sowieso hier. Dames en heren, voor de insiders. Aaron Balk was in het verleden hier een aantal jaren keeper. En is nu bij ASC. Ik ga u vanuit Sportlust een heel fijn weekend wensen. Ga genieten van het mooie weer. Wij gaan het hier ook doen. En ik wens u een heel fijn weekend. En tot volgende week. Sportlust tegen Brielen. De halve finale van de KNVB-beker. We zien u tot volgende week. En prettig weekend.